Hoe ga je op dit moment met de crisis om? Ja, we zijn op dit moment, sinds deze week hebben we eigenlijk verteld dat we een beetje gaan bezorgen. Het prettenbureau die doet dat nou eco. En een van onze specialiteiten, om het zo te zeggen, is het ontbijt. Dus we publiceert op social media dat we het ontbijt op dit moment gaan bezorgen bij mensen. Het is natuurlijk maar een lietsverdienmodel. Maar het is ook om bezig te blijven en laten zien dat we op deze momenten ons eigen ding moeten bedenken. En we hebben toch een beetje als bureau in beweging kunnen blijven. Nou ja, het is een stuk rustiger. Je merkt het nu ook, weinig mensen in het winkelcentrum, weinig mensen in de winkel. En mensen blijven toch echt wel thuis, gelukkig. En je bent het liek als orenbedroom begaan bij bezorgen. Hoe gaat dit? Dat begint nu een beetje te komen. We zijn het flink aan het rondbezuinen, zullen we maar zeggen. Dus de eerste bezorgingen zijn ondertussen gedaan. Wie direct volle vraag naar je om te gaan bezorgen? Nou, toen we het hebben gepubliceerd, toen hebben we wel een prutte vraag gekregen. We willen dit natuurlijk wel een beetje slim dan. In de zin van, de windpancakes die worden warm bezorgen. En toen hebben we op een gegeven moment wel zijn van, we doen overal een beetje, 20 minuten tussen, zodat we op tijd bij die mensen kunnen wezen. En dat is best wel wat vrijheid. Ja. Je hoort ook wel mensen in de winkel die komen, die zien dat je bezorgt, die vinden het toch ook wel fijn. En je weet nooit wat er volgende week aan de hand is. Misschien moeten we wel helemaal dicht, je weet het nooit. En dan weten mensen in ieder geval dat we ook langs kunnen komen volgende week. Grote positieve reacties natuurlijk, kijk. Ja, we hebben wel wat leuke berichten gekregen. En dit ben wel even van die ding dat er bijvoorbeeld een jeetje is of zo. En dan was het iemand een cadeautje, Jan, omdat ze eigenlijk net heen kist gaan. En toen dan krijgt de Jan van, die is jeetje, kun je dan een ontbijtje brengen? Nou, dan doen we ballonnen en een leuk kaartje en alles wat... een van de dingen dat we horen willen is het persoonlijke. En dat kunnen we wel een mooie bron krijgen. Nou, dat is denk ik wel een leuke manier inderdaad om iemand toch eventjes te feliciteren. We kunnen ook gewoon het pakketje bezorgen bij de jarige. Zo heeft hij toch nog een klein beetje een verjaardag momenteel. Wat is er nou oors in de winkel? Nou ja, we hebben de winkel even een klein beetje aangepast. Zodat we voldoende afstand houden. En we blijven schoonmaken. Schoonmaken.